Als VFX-artiest in België wordt mij wel eens de vraag gesteld: Jeroen, kunnen wij een gsm filmen en dat jij dan achteraf dat scherm vervangt? En ik zeg, tuurlijk, wordt keiveel gedaan, is geen probleem. En dan vragen ze mij, kunnen we er iets op zetten dat het voor u gemakkelijker maakt? En het antwoord is ja, maar dan moet u mee oppassen. Want soms krijg ik mij een paar gedrochten binnen omdat ik denk, hoe kan ik dat oplossen? Dus hier zijn 5 dingen dat je kunt doen om het mij effectief gemakkelijker te maken en niet moeilijker. En het eerste dat je voor mij kunt doen is heel gemakkelijk. Namelijk helemaal niks. Als je niks onthoudt van de rest dat ik nog ga vertellen, onthoud dan 1 ding. Met een puur zwart scherm kan ik altijd wel voort. Ik ga er iets meer manueel werk aan hebben, maar je doet er alleszins niks fout mee. Het tweede dat je het mij gemakkelijker mee kunt maken is het vinden van de rand van het scherm. En dat kun je doen door er een kleurje op te zetten. Groen wordt het meeste gebruikt. Dus dan kan ik standaard greenscreen technieken gebruiken om een gat in de footage te knippen. En dat helpt ook direct als er iemand met zijn vingers iets moet doen op het scherm, ja, dan is die vinger ook direct mee uitgeknipt. Nu, de meeste gsm's die staan niet stil. Die zijn in de hand, dus die zijn in beweging. En je kunt me helpen die beweging na te maken door trekkingpunten toe te voegen. Meestal zijn dat er 4 in de hoeken. En nu zijn we aangekomen bij de template die dat de meeste mensen gebruiken wanneer dat ze een gsm filmen. Op stock footage websites of zo komt er in deze echt veel tegen. De reden dat ik deze filmpje maak, is omdat er 2 dingen fout bij zijn. Ten eerste, we hebben juist heel dat scherm groen gemaakt, zodat het makkelijk uit te knippen is, en nu gaan we er rommel op zetten dat niet groen is. Dus mijn trekkingmarkers zijn gewoon donkergroen. En ten tweede, als jij met je dikke vingers voor dat scherm gaat zitten, ja, dan ben ik er een kwijt. Daar kan ik niks mee, hè. Dus mijn template heeft er minstens 8. Of nee, zelfs 9. 1 in het midden, voor de zekerheid. Dan moet je echt al de helft van het scherm zijn afdekken voordat je mij in de problemen brengt. Dat moet nog juist lukken, hè, man. Een gsm is een stuk glas. En glas heeft reflecties. En die maak ik niet graag na. Ik gebruik die liever uit de oorspronkelijke footage. Het is daarmee dat ik in het begin ook zo fan was om het scherm gewoon zwart te laten. Dan weet ik tenminste dat ik die kan gebruiken. Vooral met van die gebogen randen, dat is echt een merde om na te maken. Wat moet je daar concreet voor doen? Wel, zorg dat je schermintensiteit niet te hoog staat. Zo van dat pokken helder overbelicht groen ben ik niks mee. Ietsje minder. En dat heeft nog een voordeel. Namelijk, een gsm is ook een lamp. Een groene lamp. En groen licht op huidskleur is spuuglelijk. Die combinatie doet u zo wat ziekjes lijken. Van oei, heb jij iets slecht gegeten? Nu, als je buiten in het zonnetje filmt, uw gsm gaat nooit harder schijnen als de zon. Dus daar moet je daar geen zorgen over maken. Maar als je binnen zit, dan is uw gsm bijna uw enige lichtbron. Dus dan krijg je spil. En als ik mag kiezen, dan heb ik liever blauwe spil. Want blauw doet u niet ziek lijken. Blauw is gewoon de kleur van digitale dingen. Dus daar komt er rapper mee weg. Nu, je kunt al die spul wegwerken hoor, maar als er nog iets van overschiet, heb ik liever blauw dan groen. Nu, er zijn nog een hoop uitzonderingen die dat kan bedoelen. Hè. Wil je volledig geen kleurenspil, gebruik dan grijs en rotoscoping. Wil je volledig inzetten op trekking, gebruik dan zo'n patroon, gelijk dat je in Hollywoodfilms ziet. Maar vooral, belt uw VFX-artiest. Hoe moeilijk kan dat zijn? Belt je voordat je iets filmt. Mijn nummer staat op mijn website, jeroenecht.be. En wat er ook op die website staat, sinds vandaag, zijn alle templates die ik in deze filmpje heb besproken. Gratis en voor niks. Geen watermerk of zo. Perfect bruikbaar. Moet er niks voor doen, moet er niks voor geven. Graag gedaan. En dan heb ik het over 1 techniek nog niet gehad. Het is de techniek die ik gebruikt heb voor het merendeel van de shots in deze filmpje. En het is de enige perfecte manier om iets op het scherm te krijgen. Maar die moet jij herhalen.